Hallo, lieve vriend. Vandaag wil ik me wel een klein beetje wat vertellen. Het is voor een lange tijd al geweest naar de kerk gefahren uit Bibelhuis. En ik wou aan dat irgendwo aan mij door als van Jezus, du bist even binnen blijft. Die wil du niet uit. Dat blijft du zo vals binnen vastgewerkeld. En ik denk even veel mensen wat we zondag te kerk varen, wat die even denken. Blijft Jezus bij hen ook zo vastgewerkeld, dus die binnen. Zijn die mensen ook zo zeggen als ik mij zeggen zie dat ik in Himmel kom? En dan würde met die ook immer zo zijn als Nicodemus dat ging. Nicodemus wist ik wirklich zeggen, als hij in Himmel komen. Hij vroeg Jezus, wo kon ik in Himmel komen? Wo kon hij zich dat zij gaan merken? Dan krijgt zo'n studie in vragen stellen. Wo ik wirklich im Himmel komme? Zie ik mij dat wirklich zeggen dat ik wel een dag im Himmel zijn, wanneer ik was sterven, hier op eerd. En Johannes 3 fängt mir dort. Die ganze Kapitel mal even lezen, du weißt dort fängt, wie Jesus zu Nicodemus zei dat du mats noch einmal weitergeboren worden. Ons hart van binnen moet geändert worden. Dat Jesus als die dat alle changen kon, hij kon ons een frischer hart geven, een reinheid, een leven met arm. Hij vult ons met zijn hele jes. Dat is waarom dat onze banden vastgewerkeld is. Dat braucht euch dort in de kerk moet zijn. Niet dat ik wel mensen overroeren naar de kerk worden. Maar er zijn zoveel mensen wat zondag zu zondag naar de kerk worden, maar ohne Jezus. Die weten, die hanteert van Jezus, die varen de kerk, dat wordt alle niet herinneren. Dat ik alle niet heute im Himmel komen. De einzige Weg in den Himmel ist, durch Jesus, wie Mathe weitergeboren worden. Anders, wir gehen verloren und ewig zu haben. Mein Wunsch ist, dass du wirklich ab ernst über nur denken das. Und du kannst kein Mensch, kann die, seine Entscheidung merken, dort zu tun. Du musst wählen sein, die Hand zu geben, nach Jesus. Und Jesus ist wählend, die abzunehmen. Gottesrikj.